De Lauwe Spoel in Kolmersweg bereiken. Dat wie eerst een hele tocht. Maar nou net meer. Dus gewoon uit de lezen on, want er leidt nou een officieel paard naar de poel ta. Het paard vanuit de Nijbouwweg, de Zedelshof, teruglutsen tot om het spoor ta. Een beetje kriskras terug het veld heen. En bij de Lauwe Spoel, vlak bij de Lauwe Spoel longs, dus dat men het landschap heel mooi ervaart. En dat ook weer mooi verbindt met het bestaande Sjerkenpaard. Dus wij een mooi rondje Kolmersweg creëert. In 2020 zou het paard er al komen, maar door omstandigheden bleef het plan wel lezen. Jaren ben er voorbij gaan, maar nu is het Safir. Het paard is er en mij van de joedijstige groenbezitter de komende 30 jaar gebruikt worden. Ja, wij zijn uit de schroeven. Dus we hadden een prachtig paard gekregen. En er wordt ook al heel veel gebruik van maken de afgelopen maanden. Dus al voor de opening waren hier al, je ziet jongens, al je mensen erin met een hoentje of van alles rint je longs. Onderwijs op het paard binnen verskate gedichten te lezen. Ze binnen skreuntrobijn van de stapstien nu Kolmersweg. Het paard waard officieel Iepen droeg de Bennenburgemeester van Noord-Friesland en wethouder Hanneke Jouta. Ik vond het wel een mooi paard. Ik vond het wel mooi dat er biem waren planten en dat er wat boorden hong met tekst erop. En we hebben al die 12 inzenders van gedichten, die hebben we nou al die ophangen langs de route. Dus we hebben nou eigenlijk een Friese gedichtenroute gecreëerd.